De volleybalsters van Snit spelen joen een belangrijke wedstrijd op weg naar Europees volleybal. In de Snitse sporthal is landskampioen Alterno van Apeldoorn de tjinstander. Begin jaren 90 wie het voor het laatst dat Snits op Europees niveau volleyballen. In het Reetrijdmuseum in Hilpen is Joert een boek presenteren over vrouwen in de Alvestadetocht van historicus Mark Hilberts. In het boek wordt onderzocht waarom er maar zo'n beetje omdenken is voor de prestaties van vrouwelijke reetrijders bij de Alvestadetochten die het rijden binnen. Dwarpshuis De Skalm in Stiens wordt te min broekt om ik in de toekomst nog bestaan blijven te kennen. Op dit stuit wordt het dwarpshuis maar voor 20% broekt. De gemeente wil daarom de komende tijd beziekje meer verenigings in het dwarpshuis te krijgen en de kosten naar onderen te brengen. Natuurgebieden in Friesland moeten maar verbonden worden om zo de recreatie te stimuleren. De PvdA wil dat het Nationaal Park Lauwersmaar verbonden wordt met de Noordelijke Frieske Wouden, het Drents-Friese Wold en het Nationaal Landschap Zuidwest-Friesland. Er ontstaat dan een natuurgebied van 150 kilometer lang. Vannacht wordt het 5 graden, het is heel bewolkt. Morgen maximaal 12 graden, er zit een zwakke wind uit het zuidoosten en er is wat meer zinnen.